Dank jullie wel. Vorige keer heb ik verteld dat ik een tijdje bij de gemeente heb gewerkt achter de balie. En daar ben ik weggepest door een boelie. En de teamleidster wou mij niet geloven. Dus ondanks dat ik een gesprek met haar had aangevraagd en alles probeerde uit te leggen, werd ik ontslagen. Vervolgens heb ik 2 maanden woedend thuis gezeten. Ik dacht, dit is zo onrechtvaardig dat mij dit nou weer overkomt. Maar toen belde het uitzendbureau en die had een baan voor mij bij de gemeente, waar ik 10 euro per uur meer ga verdienen, of verdien nu. Dus ja, elk nadeel heeft zijn voordeel, denk ik dan. Maar ik zat natuurlijk niet de hele tijd woedend op de bank, maar er gebeurt veel in de wereld en daar denk je dan over na. Dus toen Paul met deze titel kwam, wie wil dat nou niet, toen heb ik dit volgende gedicht geschreven. Alles is relatief. Zo heet het niet hoor, maar 1000 kusjes in een doos verpakt. 100 rozen van een lover. Soms een weekend lekker doorgezakt. Met een big smile op een cover. Op een groot jacht in de oceaan. En een wereldhit met eigen lied. Met je lief op verre reizen gaan. Denk je, wie wil dat nou eigenlijk niet? Met een tanker door de Gazastrook. 1000 bommen en granaten. Overal opluiend vuur en rook. En gebouwen vol met gaten. Rijdend met een zware mitrailleur. Die elk mens aan flarden schiet. Weer een kind gesneuveld in terreur. Denk je, wie wil dat nou eigenlijk? Niet? Dank je wel.